In Natuurmijnenmierskip hebben boeren en natuurorganisaties elkaar vonden in een nieuwe werkwijze om natuur aan te lezen in Friesland. Nieuwe natuur is nodig om natuurgebieden met elkaar te verbinden, lieken wij ik met Europa aanpraat hebben. We hebben uiteindelijk 2 jaar met boeren, particuliere beheerders en natuurorganisaties. En we zijn nog altijd bij elkaar. En wetenschap en provincie binnen direct bij. Wetenschap dat wie al zag. En met de provincie is het nou echt een gay-werking in de nieuwe aanbod. Nou, dat betekent dat we als maatschappelijke organisaties initiatief nemen kunnen. En onjaar kunnen van, nou, als het zo aanpakt, dan willen mensen het graag. Dan herkennen ze hem zelfs erin, in de aanpak. En de oerhieden, die werken dan met het riegelwerk. De nieuwe aanpak is op vrijwillige basis. Oors, als in het verliezen, is het net meer zo dat boeren bijvoorbeeld groen-kwiet raadje aan natuurbeheerders, maar dat ze zelfs die natuurbeheerder willen kennen. Eén ding is daarbij wichtig. Dat we het van onderen opdienen, dat we de mensen zelf in de buurt, zoals hier bij Burgerman Madeleine, daar hoe praten laten van wat vinden je. Kunnen we maar bijvoorbeeld terreinbeheerende organisaties, in dit geval Staatsbos en Ruilje, is dat een geschiktere groen bij de boeren komen kennen, werd ze zelf ook particulier natuurbeheer op dwang kennen. En echt heel belangrijk is van wat is dat dan en hoe doe je dat dan? Hoe pas je dat in de bedrijfsvoering? Ik het verbeteren van de landbouwstructuur wat je mij pakt. In een oorsoortige proef is het slagen om deze pleert bij koude bekeerpje van sloop om het grijdevogelgebied te verbeteren. Met een prijskaartje van 36 miljoen euro denkt Natuurmijnenmierskip meer natuur aan te lezen als de provincie alleen nog kan. Maar sta je verdiep je in de mensen die ergens wennen en werken. En hen ook vragen, we gaan opjeften mijn natuur. Maar wat ziet er op je lijstje? Wat denk je dat het betere kan in deze buurt? En als dat met elkaar combineert, dan has het beste plan en de beste kans op mijwerking. De initiatiefnemers denken dat mij nog wat meer stiepen een organisatie, zelfs alle natuur die de provincie wil, er komen kan. Ja, ik denk dat dat mogelijk is. Het hangt ook wel een beetje af van hoe vlug en hoe flexibel we machinaal een werkje kennen. We hebben een aanbouwdeadline bij de provincie. En dat houdt in dat er een efficiënte uitvoeringsorganisatie wezen, maar die de mensen en de middelen gaan maken om dat ik farma krijgen kan. En die nieuwe organisatie kost het eerlijks 1,3 miljoen euro. Komende jest kunnen de steden harren hoe dit plan uitspreken.